Ja, welkom bij de laatste Neet op Vreed van dit hier. En we sluiten het hier al in stijl, want Johannes Rietma is mijn gast. En vanzelfs is er weer een mystery guest. En topkok Geert-Jan Vaatjes maakt het alle dagen eten voor de rich and famous. En hier ziet hij een hele kriestmeel dat voor elke ieder te betellen is. En dan wil ik wel weten, wat maakt het dan voor u? Een goedkope, maar luxe maaltijd is diamanthaas met stimstamp. Klinkt lekker. Nou moet het nog lekker worden. Nou, dat zit vers voor goed. Dit aanstal hier, nou even lekker rauzen door de weken van Friesland. Ja, we zeggen hem nog even voorbij komen in het weekofjoch. Johannes, hij zit hier. Ja, maar de juryleden die zeggen het net in hem zitten. Ja, hij kon heus wel een poepkes jongen, ja, maar de voice, nee, dat wie die dan zeker net. Wekenlang kreeg hij bulten kritiek over hem heen, maar hij zet het terug. Hij zet het terug zoals die Friesen dat toch lekker eigenwijs, kop in de wien en terugknallen. En toen zijn van die heel wieze Friesen die sms'en hun vingers blauw. En ja, toen had hij toch nog twadden. Een ongelofelijke prestatie. En ik wil wel zeggen dat heel Friesland de grutskop is. En ik denk dat wij even een applaus voor hem hebben moeten. Johannes. Dankjewel. Ja, dus even genieten van dat applaus. Die vriendin is er ook bij, Carmen, Albada. Ik leuk dat je er bent. En die vriend, uit de Keet. Ja. Echt speciaal dat die man er weer even bij binnen. Natuurlijk heeft hij altijd steunt. Maar het gaat nog de hele tijd door die. Eerst even naar Carmen, even naar die vriendinnen. Ja, dit is wel een weekend denk ik, of net vandaag? Ja, het was een hele spannende weken. Ja, verleden week moest het nog beginnen om deze tijd heen. Ja. 4 voeren. Wat gebeurde er bij jou? Hoe zie je dat toen daar in Hilversum? Nou, ik ben net echt zenuwachtig. Ik heb er alle vertrouwen in. En het is wel aardig goed gekomen. Ja. En nou is het, ja, dat was dan twadde uiteindelijk. Wat heeft er deze week eigenlijk al hier doen maken? Ja, alles even op mijn rijtje zetten eerst. En even de rust ik weer even pakken, want je bent een hele week alle radiostations wat voorbij. En ja, al dat gedonder waar je die weken krijgt om het zo te zetten. En, dus ja, net zo volle sliepen. En op laatst dan schouw je de hele nacht nog wat terug. Want dat feest nou, dat wil ik niet doorslaan. Nou ja, dan het weekend wat terug. En ik heb mijn eerste optreden zo verhand, dus dat ja, kan nog. Ponypark Slagharen. Ja, daar heb ik juist die jongens in, ja. Ja, volgens mij eindig je daar als artiest, of niet? Ja, of je kent het dus beginnen. Dat kan het dus echt beginnen. Maar is dat een goede carrière stap? Nou, wat had hem gewoon, het weer gewoon een personeelsfeest. En het weer eigenlijk hartstikke gezellig, dus ja. Een groot podium en alles. Ja, dat kost dus veel. Wie is er alleenig als artiest? Ja, er is gewoon een tape, spelletouw en ik vul het jelle oren gewoon op. En nou, zeg ik even van die naar door. Ja. En daar is dan en dan zeggen ze, hier is Johannes. En dat is dus de echte ster. Hoe viel dat? Nou ja, hier in het podium op een jongen jelle. Nee, daar loopt niks van. Dat is toch best even onkondigd. Alles wist ik net. Ja, je wordt even aankondigen van, nou juist heb ik dan een verrassing daar. Dus ze zijn echt van, nou je weet al heel net wie het is. Nou, een paar hintel in de gaten of zelf. Dus die schreeuwden dat al wat en jij het zelf wel en op lijst kondigt de jongen en dan start het nummer in en dan rent het podium op en klaar is. En al die ponies helemaal wild? Al die ponies helemaal wild daar, ja. De achtbaan 5 keer door de kop. Ja. Ja. Wie is er erbij? Nee, ik ben er net bij. Nee? Ik weer op stap in Grace. Oh ja, echt belangrijk natuurlijk. Maar hey, we koren wat jongen? Ja, deze hele weekend natuurlijk alweer. En eigenlijk alleen nog de vorige weekend, toen de hele week in Hilversum zit in het hotel, ja, dan sla je het even een uur. En voor de rest, ja, ben je gewoon thuis, no? Die jongens. Ja, maar dat is dan toch apart. Want je denkt van, nou, die jongen die is er alle dagen bezig. En die Nikke Simon, die fladderen de hele dag omheen. Hoe komt dat daar achter de schermen? Wat is bijvoorbeeld het contact met zo'n Nikke Simon? Nou, het contact, ja, dat is natuurlijk hartstikke goed, man. Ik heb nog steeds een nummers gewoon en als er wat is, dan kan ik altijd bellen. Of belly.